Wir haben veel gehoord, gisteren gehoord wie, wann will Gott ein Weg opmaken? Weet je nog wann dat is? Wann wir op sind, dann maakt Gott een Weg op. En hij is de grootste wat ons dat interessiert is, ons Weg op te maken. En vandaag, weil wir darüber reden, gestern haben wir auch noch, warum maakt Gott een Weg op? Wenn es dort nötig ist. En vandaag, weil wir über ein Thema reden, en dat heet, wat doe ik, wanneer Gott nicht een Weg opmaakt? Wenn es vielmal wünschen wir uns einen Weg, und das kommt nicht, das passiert nicht. Und wir sind traurig und bedrängt, und ons Leben ist schwer, und wir machen das Leben schwer von all die Menschen, die mit uns was zu tun haben, wenn es da einfach nicht einen Weg opgeht. En in mijn leven werd dat ook zo. Ik kwam naar Santa in 2008 en ik was een Brasileira, soltera, in Santa. En veel mensen hadden al te mij gezegd, als je naar Santa komt, du wirst die voets verleven, want de Santa is de zapateria. Da komt een persoon aan en du fährst met 2 personen schöne huis in zijn vanjet. Nou ja, en ik kwam naar Santa en ik verleef me. Voets. Im ersten Jahr selber nicht mal. Wo ist hier? Esther? Ist Esther noch hier? Ja, hier. Werner Franz, Erfurter. Die war toll mit mir. Helmut Siemens war noch doller. Ich soll mich nicht verleiben. Weil man dort hört, ich tüttelt und einem dort so, plötzlich so ein jankere En ik had wat dan nog niet dat wirklich jemand sich an mich verleiben deed. Ich hatte wieder mal irgendwo weg mal auf einer Freizeit gewesen, ich schrieb wie ich lud einen Brief. Davon, wo meine Mädchen haben. Da aus ganz Südbrasilien kam auf einmal ein Brief, ich will mich totschreiben. Ich kam ab Mergenhuis von der Schule und mein Paar sagt, in deine Stube liegt ein Brief. Por favor, dachte ich, wer hat mir einen Brief geschrieben? Und wirklich, ein Junge hat mir einen Brief geschrieben. Aber die interessiert mich nicht. Dat weet niet dat tijdsel voor deze groepen. Voor deze kastral wordt wie zij. In Bolivien moet ik groepen zijn. Ik zie met de kastralen die groot worden. Emma Hans. En nu kom ik naar Santa. Daar verläuft sich een jongen mee. Een Paraguayer. Een Geige spelen. En ik verläuft me ook aan hem. Want ik dacht, dit is het. Dit is je de zapateria. En ik wil ook... ik wil einfach... Hier wil ik... Mir kann jemand leben. Und der läuft mir wirklich. Ich sehe dem auch sehr gut gewesen. Aber dort will nicht, was Gott für uns hat oder für mich hat. Das passt, aber hab's nicht taub. Viele Menschen sehen, das passt nicht taub, das ist nicht der Deizel. Und wir haben dort lang versucht. Und dort ging irgendwann zu eng. Dann fangen wir nochmal an und dann versucht wie ein Probe. Und al final trok ich trägende Wittmersum. Und ich hat mich nicht befreit. En ik kwam naar Santa met 24 jaar. En als Santa vorig weer, dan werd ik 28. En zo trok ik naar Witmersum. En alle mijn onkels, oder weins einer, der hat dat vielleicht alle gedacht, aber einer, der vroeg mij immer, wann wirst du mal befreien? En ik zei dan maar, om Sonnenwind. Wens wat soll ich dem antwoorden? En alle werden bedoeld, wann wordt hij die zich befreien? Meine Schwester, über alle Boyen, die hadden Tschengen, die werden lang befreit. Wie wäre je bloß 2 Jahre? Du wirst am Santa, warum hast du die nicht mit den Geigespieler befreit? Dann hat es wenigstens einen Mann. Ich sehe, das schafft nicht. Die läuft Gott nicht so, als ich den läuft. Lothar will überhaupt nicht mehr mit Gott haben. Aber dann hat es wenigstens einen Mann. Por favor, hat mich doch nicht einen Mann, hat nicht Gott Geld ist. Warum hast du sie nicht befreit? Und ich fuhrte die Chaste in Witmersum. In mein Haar, dort schrie ich. Wenn ich in Haus fuhr von der Chaste, dann sehe ich zu Gott, en zo, daar valt al waren een paar naar de honeymoon. En ik voor alleen. En voort ik naar huis. En mij heeft dat zo wat gedaan. Want alle mijn amigas, die hadden al tjingen, al grote tjingen. En ik word 28, en ik word 29, en ik word 30. En ik bid, en ik zeg tegen God, dat geht toch niet. Wo wirst du für mich nicht einen Mann haben? Ich will mich doch auch so hier befreien. Ich wirklich so ein Patito feo. Ich habe all meine Bricks, oder was heißt das? All 8 Jahre mein Müll gehabt, meine Zähne sind nicht all gleich. Was ist das Rubbel? Kein Mensch verläuft sich an mich. Und ich bete, und hielt, und bete.
en zong, en loof, en schooft voor God. Ik werd de jugendleiterin. En ik dreed dekel niet eenmaal mes hestak op met mijn jugendleiterin zijn. Mij dat gruwelijk erscheint. Maar ik had niet een man in mijn ziet. En viele pastoren die zeiden te mij, voor de arbeid wat u daar sprakst een man. Ik dacht zo, hoe zal ik den fabriceren? Hoe zal ik den typen? Die moet van alleen komen. En mijn ma, die heeft gebed. En die heeft gebed en gebed. En ik zie zoveel mogelijk te wel een huisje komen van de jugendstad. En dan weer een gate bij de kerk, dat moest ik jeden zin alleen thuissluiten. En ik zei te God, hoe lang? Ik zei 30 jaar. Ik word 30 jaar. Voor ik dit gate thuissluiten. Voor is mijn Duitser. Ik wil me zo zeggen al eenmaal in december, dat gaat alles niet. En mijn ma die beten, die zei immer, ik word hem herbeden, wens de is niet hier. Ik word hem herbeden. En ik heb gebed en gebed en gebed. En op mijn geburtsdag van 30 jaar kwam Eduard, ten geburtsdag. Van Bolivien. En hij kwam in mijn leven en hij zei te mij, dat is nog zo, ja, je wordt nog zo lachen, ik word het best vertalen. Eduard, als ik en Witmarsum dan te de mensen zei, dat komt een jong uit Bolivien ten die geburtsdag. Die zei, die komt zich met die bevrijd. Ik dacht, maar niemals. Die komt me. Wie had 3 jaar im Center op zelfs in Hof geleefd. En ik had niet gedacht dat ik me met den Jesbrug bevrijen word. Uit Sommerveld. Fanja helado met empanadas. Ik dacht zo, maar niemals. En dat schijnen we nog. En deze Center-jaren had Eduard me 2 maal metgenomen naar Sommerveld. Wens hij weer interessiert aan een Mejal. En dat de Mejal, dat zag je zo verrekt, dat de Mejal wordt van Center naar een jong voor te werken. Dan voer hij die met. En al zijn vrienden, al zijn tantes uit dem Chaco, die werden ook immer waren door, dus niet immer dezelfde personen. Die dachten immer de Mejal en wonen hij interesseert wie ik, en dat wie immer de andere. Die zeiden immer, du moet die met Heidi bevrienden. Die zeiden immer, met den Pajasso bevrijd ik mij niemals. Wens die gleich bunten, ik weer immer zo jammerlich bunt uittrok. Maar je kan niet verstellen. Ik had een rode stremp met een blijvend raak. En je reine schouw Esther wordt het vielleicht nog een beetje weten. Die im Center dacht ook, wat is dit weer hier ontjemt. Maar dat is wat ik ligt. En mij zegt dat smaak. Mij zegt dat immer smaak bunt. Dat leven als je in zo'n zwarte wind, wel we dat ook bunter maken. Oder als je een leven niet waschen aan een zwarte wind. Im Chaco is het bruin. En hier is nu het storm. Zo, immer Hans. Dan komt de jong. De mijn geburtsdag. En mijn geburtsdag weer dan om Zonnewind. En ik had een grote vast 100 mensen ingeladen. Dan weer nog niet COVID. Dan kunnen we nog zelf de vaste virus wie willen. En die hadden we nog niet gezegd dat hij mij wil of wat. Maar dat wie al een beetje zo anders. Maar ik dacht me zo, ik wil me niet inbellen. Want wanneer dat niet geeft, dan heb ik nog een gouden vriend verloren. Want hij weer mijn gouden vriend. En dan weer dat geburtsdag om Zonnewind. En dan zondag voer we dan te kerk. En dan zat we daar aan de Mennonitenkerk. Je kost ganz diep ademen. Dan zat we daar. En weet, hier zat de prediker en hier zat Eduard. Die hadden witte handen en dan riekte nach zo schijn. Dan had hij zich nog zo schmakerisiert oder geschäft oder wat maar dat heet. En ik kon hier den prediker zijn, maar hier zag ik dat witte handen. En ik dacht zo, Heidi, wat is plus? Dan hield hij nog zo schmak de Bibel. En ik dacht, dit is nog zo'n Christ. En die is den lieve God zo goed. Maar dit is niet voor mij. Is dit voor mij? Die wordt toch al wat gezegd. Die wil 3 dagen doen. En weet maar, ze hadden nog zippet locket. Oder wat maar dat heet. Nog niets gezegd. Ik dacht, waarom redt die mens niet? En hij had zich vergenomen. Want hij fern geburtsdag wordt zei, wordt. Maar ik was roeren op een geburtsdag. Als je handsendel ei worden, mij komen die tronen flits. Dat is waarom ik hier water drink. Dat ik niet uitdrie. Voor wie dit joint. Dan komen we naar huis. Mijn ouders hadden dan een restaurant. En dan zei hij, als we eenmaal thuis aankomen, zei hij, weet je wat? Morgen voor ik terug naar Paraguay. Weet je, hij weer naar Paraguay gekomen? Met een jet. En vandaar weer hij met een bus naar Curitiba gekomen. En al die ganze bruiden, zijn 7 bruiden en 2 zusters, die hadden al gevraagd, wat wist u en weet maar zo. Die wisten dat al. Plus ik weer de laatste. Dan zei hij, weet je wat, ik voor morgen terug naar Paraguay, maar ik moet nog met die reden. Ik zei, weet je wat, ik heb nog niet dit. Ik dacht zo,
Maar we moeten nog werkelijk reden wel. Ik heb nog niet tijd. Ik zeg, ik mag nu in een restaurant schaffen. En namiddag kreeg ik nog jas. En dan ga ik nog naar Eifsten. En zu ovens worden we nog een Weihnachtsprogramm. Het is mijn geburtstag, als de 21. Dezember. Zou we weer al in 22. Dat wil zijn druk. En ik zei, dat is vooral mijn programma. Wie men niet wie gleich. Dat wie den Friedensfest op alle spraken zingen. Oder wat immer wie. Maar die op Weihnachten gründlich zijn druk zijn. Sonst is het niet Weihnachten. Oder is het hier niet zo? Ja. Helpt ons niks. Bringt ons niks nur naar God. Dabei machen sie ja nicht über Weihnachten reden. En dan klaktieren ze ovens vol ons bij. Wins Eduard is een cocinero, die gleich zei eten te maken. Vlug ons bij, hij kan je nog pizza maken. Wie weet je nog niet fat genoeg? Zo, hij maakt nog een schöne pizza met zelfgemaakten deeg en alles. Klok 12, als alles slopen ging, dan voel mijn zuster met hem aan huis naar de tjeng en mijn ouderen heel sloep en ik weer in mijn stoel weg. Want die met mij reden wel, die wordt al patron, die wordt al komen. En werkelijk. Komt hij Eduard aan de stoel en ik stond op een bad. En dat al mijn mensajes lezen. Ik had je, wie 30 jaar geworden, dat is je eenmaal een 0 en een jaar. En ik lees al mijn mensages. En dan komt dat dan wit als de wand. Zegt, nou ja, ik wil eenmaal met die reden. En dan mocht ik mijn laptop houden. Ik had hem zo opgeschoten. Ik zat op een bad en hij zat zo op een eikenbad. Die leidt hij op een goud op. Ik vond het groot op. Ik vond het ook zeer goed. Want het is niet goed, want jongens en mij alles in een stoel zijn, worden die het is. Zo is dat. Zeg ik tot de Jugendtjenger. Want die Jugendtjenger hebben niks van zomerstof, niks van schmaren en een stoel met net houden die erin staat. Shit, alles naar seks gaan. Dat is het plus. Buiten, die zijn alle uit ijzer en Jugendtjenger ook. Of uit plastic. Wat ik niet geloof. Die gaan alle bloot. Zo, weil wir onze Jugend van dort beschützen en ernt helpen, dat die alle free bij de chas komen. Wins dat wunderbar, waar man free bij de chas komt. Dat je het niet op de wereld wat dat betonen kan en zuipen kan. Dan zat hij zich daar aan en dan zei hij, weet Heidi, ik mag die wat zeggen. En ik dacht zo, red, nu kost de reden, nu zie. Nu wil ik al hartje. Du bist die Früh von mijn leven. En weet je wat hij doet? Schmeißt zich die dag over hem kop. En houdt aan je dag. En ik dacht, dit is de mond van mijn leven, wat dat zegt. En aan je dag trip, dan houdt dat aan je. En ik zat dat, maar ik dacht, kruip toch dan niet meer uit. En dat die het weins een minuut, of dat wij op eenmaal dukte op. Jo, du bist die Früh van mijn leven. En ik zie ganz verliefd aan die. En wanneer die met mij bevrijd was, dan trek ik weer naar Bolivie. Ik woon al daar en ik bruk een vrouw aan mijn ziet. Ah, Bolivie. Weet je, dan zei hij nog te mij, du brukst niet meer verzekeren. Mij te overtuigen dat ik wonen weet maar zo'n trekken. Nu nog niet, vielleicht irgendwann im leven. Maar nu is mijn droom in Bolivie. En wanneer du mij goed past, of wanneer du die was aan mij verleven, dan gaat het naar Bolivie. En ik weer in shock. Ik ga je immer wieder, aber ich kann nicht. Ich dachte, Mensch, nu is de Duitsel gekommen, nu zie ik niet rijden. Nu is mijn groep niet voordig. En ik dacht zo, ik zei, weet je wat, wie wil ik mal beden? Ja. En oud ik dacht, dat is du zo, ganz diep. Ik dacht zo, bloos, kom mal rüt uit deze stoel, dacht ik, Sherry. En hij ging dan in zijn stoel slopen. Meint, ik kan aanslopen, die het stunde. Maar irgendwann sich dann einschluppen en den anderen Mario muss wieder an gute Himbeerenplekken. Mijn pa zegt goed met Himbeerenplekken. Ik leid mijn ouderen direct dat al. Dat wij alles zo van. Ik wie zo een frühstückstaschen wie uit de nust. Ik wie zo jammerlijk opgerecht. Ik dacht zo, hier zat es, jeder Kiesbrecht, die heeft zich gisteren, is bij mij onder de dag gekropen. Nu zat ik hier. En er is verläuft aan mij en dat wie alles zo funnig. Ah. Maar dan deden we onze Himbeerenplekken en irgendwann even dag voer hij dan terug. En ik verlief me aan hem. Dat deed goed lang. Dat deed mooi. Paar dagen. En ik weer ganz verliefd. Ik dacht zo, God, van dit zoek als hoe ik aansteen word dan wil ik. En we hadden ons nog niet gekust. Hij voer dan terug naar Paraguay en dan een paar maanden later kwam hij dan de hond vragen. Vroeg hij de hond en voor mijn pa.
Man fragt den Hund, aber man nimmt alles mit. Ja, so ist das. Ich weiß nicht mal, warum man dort sagt, ich will für den Hund fragen, wenn es das Gehören in die Ohren, in die Schweinschenfeiten, alles, das kommt alles mit. Und meine Mann, die rot bloß und sagt, no Bolivien, aber das ist so weit. Nu wohnt sie selbst da, so. So ist das bloß. Und als er dann nochmal zurückkommt, dann den Hund fragen, dann fuhr wir Fuß nach der Zeug. Mein Paar einmal gesehen, meine Mann. Dann fuhr wir nach der Zeug. In China wisst dort ein Wittmersam. Dort wie also Njamba oder so media Novios wäre, oder? Und wir kommen nach der Zeug und ich schaff bei der Zeug. Und ich sagte der Sekretär, wie will uns befreien? Was? Ja, ich sag, wie will uns nächstes Jahr befreien? Hast du ein Novio? Ich sag, das ist mein Novio. Das ist die Novio? Weißt du, China wisst es? Ja, sag, wir sind Novios. Und wo jettet? Und ich sag, ich weiß gar nicht, wir haben noch nicht mal richtig angefangen. Aber das wollten sie, wie kennen die uns? So, wir bestellen für die Zeug und 10 Monate Luther. Befried wir uns und sind wie 6 Jahre befried. Und das ist wunderschön, mit Eduard befried sein. Das ist wirklich das Teil für diese Gruppe. Er ist einfach, er fällt mir einfach aus Mann, aus Vater, aus dem Beispiel, aus dem Halber. Und er ist immer recht für mich im Halber. Und er unterstützt mich auch für das, sei und ich bin Gott sehr dankbar. Aber die Zeit, paar 30 Jahre, als ich eine oude jonge Mejal wie, oder wo immer wieder nenne, das wäre sehr schwer. Gott mag kein Weich auf. Und da wäre Jungs, und da wäre Männer, oder da wäre Gelegenheit in mein Leben. Aber da wäre einfach, da ging einfach nicht ein Weich auf. Aber ich entscheide mich und sage zu Gott, ich war die Deine. Und ich war die Nachfolge. Und ich war, dort geht so viel mal auf und zu machen bei den Zeug, als dort viele wird. Ich war in Wahn allein, wenn sie erst keiner nicht kriegt für mich. Wenn Gott nicht in Weich aufmacht, dann soll wir warten. Einfach warten. Und wir wurden von 3 Sachen von da geredet. Wat wir tun sollen, während wir warten. Wenn wir warten, alle, da soll noch ein Wunder in uns Leben passieren, oder da soll noch dort und dort kommen. Wir haben alle Sorgen und sind vielmal bedrängt. Wir gehen in Apostelgeschichte 16, Vers 16. Und hier ist eine Geschichte, wo wir dort ganz klar sein, was Paulus und Silas deuten, während nicht ein Weich abging. Das war je niemals mehr für jeden. Apostelgeschichte 16, Vers 16. Ich kann dort thuis noch mit deiner Familie durchlesen. Das ist eine wundervolle, kraftige Geschichte. Dat is een geschichte, ik wil die nu niet lezen, want dat zijn meest 20 versen. Maar ik wil je het vertellen. Da war eine Frau auf einer Plaza. Dort war eine Wahrsagerin. Das ist eine Adivinadora. Das ist von der Nacht, wenn manchmal die Zionen, weil einem seinen Hund lesen oder weil einem man muss nicht mehr sagen, wenn man geboren ist, dann regnet das irgendwas ab. Das sei irgendwas von uns Leben. Und das ist ganz vom Soten. Das Leben Gott gleicht dort nicht. Und hier wird es auch so. Da war eine Plaza oder ein Park oder wo immer wir das nennen. Da war eine Frau und die deed dort. Und dort braucht viel Geld für die Stadt. Und Paulus und Silas gehen da hin und verstehen dort. Und sagen, das ist nicht von Gott, das ist Soten, sein Werk. Führt hier mit die. Und die Männer von der Stadt, die waren so doll, die Gouverneur oder hier wird der Alcalde sein und sagt, weißt du was, das Männer müssen Gefängnis nennen. Und so kommen Paulus und Silas, werden sie geschlappt. Sie werden nicht geviert oder gedroht oder gelehrt. Sie werden geschlappt auf dem Marktplatz, also auf der Plaza. Und dann kommen die Richter dahin und das Volk sieht, diese jüdische Männer, die bringen sehr Abrühe in unsere Stadt. Dus die bringen hier eine Pelea. Die sollen blijven thuis blijven en die früh arbeiten lassen. Und das Volk, das riecht sich ab. Und sie rieten die Kleider vom Charper. So, das ist all das Erste. Sie sind auf einmal nötig. Und sie wollen ihn verheben. Und sie deuten das auch. Sie verkloppten an und schmeiten an im Gefängnis. Und
En zeide te den Apostel, du moest den Goud, den Gefängniswächter, du moest die dat sicher maken dat deze mannen niet uitkleven, die hebben wat zeer slechtet voor onze stad gedaan. En ze sluiten ihre Feit met een klotz neer. Dus die kunnen niet uitkleven. Die hadden hier een chair met een schwarze klotz. Ik stel me voor wat niet van plastic gewesen zijn, wat van ijzer oder hout oder irgendwas schwarz gewesen zijn. En daar zaten die. En midden in de nacht beten Paulus en Silas en zongen leider Gott te loven. En de andere vastgenomen hielden dat. En plötzlich kwam er een groot Erdbeben, dat het Gefängnisbad op den Grundfeld scheddert. Voorts gingen alle deuren op en alle Schäden vallen ook af. De Gefängniswächter wijkt op midden in de nacht. En als hij dat zit, neemt hij zich een schwert en wil zich doodmaken. Wenn hij zo angst had, wenn hij had niet goed zijn arbeid gedaan. Wenn dat had een Erdbeben gegeven en de deuren werden alle op. En dan roept Paulus met een luide stem, vers 28. Doe die geen schade. We zijn alle hier. Dan laat hij zich een licht brengen, een rand neer, en vol zetteren, dus hij vol vereend aan. Hij bracht aan Ruth en zei, lieve Herren, wat moet ik doen, dat ik zalig word? En zij zeiden te hem, geloof aan den Herrn Jesus Christus, dan wirst du in deine Familie selig. Dan predigen zij den Herrn zijn woord te hem, en te al zijne en zijn huis. En krijgt dan daarna was hij aan de bloedstrepen af, en voorts door leidt hij zich in zijn familie duipen. Zo wat we in deze geschichte zijn, in deze situatie, Paulus en Silas haben eigentlich bloß Gott gedient. Sie haben eigentlich bloß dort gedaan wat wir auch tun sollen. Aber sie kommen in einen großen Trouble nein. En wordt uitgetrokken, stelt je ver, wo sich dort feilen wird. Want jemand wird alles van mijn Körper wegrieten. Wat de onarbeid ziet nog, aber wenn de onarbeid zich wegrieten is, wat deed man dan? Dan braucht man wenigstens 3 Hänge. Eine Fähre, eine Hänge, eine nach hier, und wie schrutzt das wer? Nacktig, ganz verchillt, und verkläst, und verreten, und versepelt, und verdonnert, und wofür wird wie für dort haben, weit wie nicht. Und dann waren sie in einem Gefängnis geschleppt. Wo ist das im Gefängnis? Kalt, Not, eklig. Als ik 14 jaar weer, dan week in eine Dienstgruppe in Witmersum. En dan zei ons Dienstleider te ons, zondag voor we een asado maken. In Bolivien wordt wie churrasco zeggen, maar hier is het een asado. Voor we een asado maken. In Palmera. Ik in Palmera. Dat weer de stad, waar ik dan ook nachher bij de bankchauffeur deed. We voeren de haan en we waren met de gevangenen waar we een asado maken. En wat is in mijn kop? Ik dacht, nou ja, we waren er alle zitten. Met die encarcelados, met die wat je doen gaan. We waren met een asado eten. We voeren met paar combis naar Palmera. We namen vlees met, en telen met, en ras met, en einzige Jahre hadden nog extra gesalad gemaakt, en salade, en gaseosas. En we komen eraan, en ik dacht de ganze tijd, maar wo blijven onze vastgenomen? Die zullen hier met ons asado eten. En dan irgendwann als ons asado rijdt, wie ik wil ganz beduurd. En die waren dan nog niet, de mannen. Dan zegt de politie zo, nu ga je dan aangaan, wo die vast zijn. Dat we moeten zeggen, een kleine karsel, dat waren vielleicht bis 10 oder vielleicht 15 mannen bijna. En dan ga je den asado geven. En ik dacht, waar niet met ons te beten? We zijn toch hier aangekomen met een multi te gaan, nu zullen we nog dan aangaan? Als we dan aangingen, dat stinkt alles aan het terminaal, wat een jaar niet reingemaakt is. Ik dacht zo, Mensch, das kann aber hier stinken, aber was stinkt hier so? Und wir gingen dann hin, und je musste einmal mit den Jungs gehen, wir dürfen nicht bloß aus mir alle. Und als wir noch mal groß waren, dann reute die uns die Bieterfleisch aus den Hängen.
In den eerste slot, wie ik met de kam, die noemen bloos niet jaarsvallen uit de Oostschwien. Ik dacht, wat is dit? Die hadden vielleicht al 3 jaar niet als hadden gegeten. En ik was zo jammerlijk im Schock. En ik had je ganz tijd gedacht, wie wil je met een taub eten? Wie moest ook nog de gaseosa sterke reken. En dat stunk. En we zo jammerlijk eigenlijk. Alleween weer beelden van nachtje vroeg. En alleween dan weer geschreven. En dat weer schrecklich. Erst tot im Gefängnis. Dat is schrecklich. En dan op eenmaal dacht ik. En dan zeiden we kunnen nog de laatste stof, dat we krijgt China binnen. Die weer irgendwie vrije waren, oder wat je doen door van die steed. Wie kunnen dat kunnen we checken, dus wo die werkelijk leven. En wie gingen dan aan? En dan wenig een klauw. Dat we bloos lach, dat we vielleicht zo breed staat. En dat we zo gries. En ik dacht zo, hier is den erbanjo. En hier leven die, hier eten die. En wat is dit? Bloos, we konden het bloos zo schrecklich zijn im Gefängnis. En ik kon me voorstellen dat Paulus en Silas in Gefängnis nog später gewesen is. Noch später. Wenn im Gefängnis sind wir nicht im Hotel. Da sind wir im Gefängnis. En daar zaten die beiden. Met blauwe strepen, zegt die Bibel. Wat hadden ze gedaan? Ze hadden bloos een Frühmensch losgebet. Die bezeten weer. En dit weer de prijs. Karsel. Wie dan weg? Kein weg. Wenn du ein Gefängnis nennst, dann sollst du nicht sagen, ich nicht, dass du eine 5 Minuten rauskommst. Wenn du im Gefängnis Berne bist, dann setzt du da erstmal und denkst mal nach, was passiert ist, was du getan hast. Als ik 14 jaar was en ik naar dat Gefängnis fuhr, mij deed dat zo ongrijpen, dat arbeid zo zei aan mij, dat als ik naar huis kwam, moesten mijn ouders al water met mij naar Palmera voeren. Weet je waarheen? Naar een krankenhuis. Want ik was zo, dat vroeg mij zo op. Ik kwam uit een eenvoudig huis, maar ik kwam niet uit een karsel. Dat deed me zo weh, aber ich sehe eine Person, ich stelle mir manchmal auch Sachen fern, wenn die dann nicht passieren, das wie ganz anders, die reiten uns alles aus den Hängen. Wir haben noch Massage und Gafel mitgebracht, dort brückte die nicht mal, wenn du eine Jabs zu Lotarzt, dann brückst du nicht noch einen Masse oder eine Gafel, um dort abspecken. So, meine Eltern mussten mir den auch noch mal trinken, eine Palmera führen, wenn ich brücke Medizin oder einen Doktor oder Suero, ich weiß gar nicht. Ich hatte Fiber von Jail besiegen. So, da zaten de Semana. Ganz ohne Hoffnung. En de Apostel, die soll oppassen, dat ze ja niet uitkleven. En wat doen de Semana middel in de nacht? Ze beden, ze zongen en ze loofden. En dat is wat we doen zullen. Dat is, want geen weg op je. Want dat zo slecht gaat in ons leven. We zijn zo twee. We zijn zo bedreigt. Wir haben keine Kraft. Wir fehlen uns. Wir sind vielleicht schmack angetragen, aber wir fehlen uns ganz nötig. Und vielleicht hat uns auch jemand an unsere Seite geschlagen. Vielleicht hat uns auch jemand was gesagt oder jemand hat uns raufgecheckt. Ich weiß nicht, was wie oder was die da können. Aber die Bibel sagt ganz klar, sie beten, sie singen und sie lobten. Und was passiert? Dort schettert. Da kommen Erdbeben. Dat schettert. Dat is een van mijn beste woorden op Plotitsch. Ik zei immer tegen haar, je hebt geen woord wat mij uit zegt als schetteren. Als ik naar Bolivien kom, als we dan al novios waren, we hadden ons al gekust, dan zeiden die pastores te mij, du musst naar Bolivien fahren, du kannst die nicht befreien. Als ze befrieden früh daheim kommen, da noch nie gewesen zijn, du musst dort einmal sein. Du musst sein, wo dort wohnt, wat hij deed, met welke Menschheit op is. En ik voer naar Bolivien, ganz verliefd, met een ring op de hand, voer ik naar Bolivien Paradies. En ik kom in Santa Cruz, klok 5 morgens aan. Dat we krijgen dat jaar, wo mondiaal weer, wo de voetbal weer, dan weer de flights alle de nacht. En we komen klok 5 morgens aan en ik ging, we sluipen bij die lied, wo dort wonen deed.
En ik ging naar de stoof en sleep met dem Geld op. En hij had zo'n klein appartement, een stoof, een jonge stoof. En we slepen bij klok 8 en dan irgendwann schrijft hij mir, zegt, wel, we gaan frühstück eten. Want die lied, die zaten al in wacht. Nou ja, dan gingen we dan frühstück eten en dan had hij ook nog niet gezien, die uit cake met maaltje. Ik dacht zo, hoe zie ik aangekomen? Die dokken den schijnen cake en maaltje, maar ik uit ook cake met maaltje. Ik weet nu in Bolivien, ik weet ook zo jammerlijk verläuft, de cake met maaltje, dat schmeckt maar zo wunderschön. En die vrouw had niet brood, dat we alles zo anders, maar dat we nu ook een nieuwe cultuur, een nieuw land. En dan spaziert we nach Vermeerddag en we deden nog waschen, we troffen ons in Sommerveld. En vlogen dan het hoop van Asunción naar Santa Cruz. So we deden Vermeerddag nog kleider waschen en hij wijst me zijn stoof en we kusten ons. En dat ging plus maar zo jammerlijk zijn. Nu had ik mal endlich mijn Duitsel op mijn kastral. En dan zegt de vrouw, wat doe je in de middag? En wie hadden je geen plan oder wat? En dan zei ze, voort mal naar de 6 august. Wer weet hier wat de 6 august is? De 6 august is de goos waar alle Ulkelnier entschepen. Ik wist niet wat 6 august was, ik wist niet wat Ulkelnier was. Ik weet van Witmersum. Ik wist dat niet. Ik wist dat mijn man leefde die mensen en bracht die naar Jezus. Dat wist ik. En deze vrouw zegt, voor de hand, neem hij die maar met. Nou ja, en ik, van de 6 august. Die had nog gezegd, entschepen. Mijn kopje, entschepen. Nou ja, wie wordt irgendwas entschepen. Nou ja, ik kom naar de 6 august. En dat we heute zon. En daar werden zeer veel Deutsche. En die vrouwen, die zaten daar aan een dag. En die zagen zo bedreigd en zo treurig. En ik broek ganz taub. En ik vang op de 6 august aan te gielen en ik zei te God, wat wilst u met mij in Bolivien? Deze vrouwen, die zijn in dia de compra, die zijn in de dag waar ze entschepen en die zijn zo treurig, zo bedreigd. Heid, schweitig, arm, gries. En de gezicht dat was zo treurig. En ik zei te God, du brengt me van Witmersum naar Bolivien, wat zal ik hier? En ik zei tegen hem, ik mocht die mensen schedderen. Ik mocht die zeggen, weet je wat? Hoe heb je dat verloren? Mijn Simon stond op, wens hij Jezus navolgen wil. Dat weet ik, dat is de leider van de Mennonieten. En hoe zijn deze mensen aangekomen? Al wie, hoe zijn we aangekomen? Dat we daar aan ons Richtung denken, aan ons geld, aan ons schijn gaan en dat we niet meer Jezus volgen. En ik zei hem, ik mocht den schedderen. En ik voelde me zo gebogen. Ik dacht zo, wat zal ik in dit land? Nou, hij beruhigt me dan, gaf me dan terreur en zei, tranquila Heidi. God, wat die al zei. God, wat die wiese, wat die gedaan was. Ik zie je ook in die ziet. Ik zie je dat Duitsel. Ik wil je helpen. En we voeren terug naar de familie. En we dusten ons. En dan vroegen we op een meeting. Voets van dort. En weet je wat voor een meeting dat we? Van Impact Vertical. Dat zijn de campamentos. Wat we voor de plotische mensen maken. Of voor onszelf. Wens we gleich dat zelf zeggen. En ik kreeg zoveel hoopning. En God zei te mij op die meeting. Ook zo zwaar als die situatie ook is. Ook wanneer er zoveel te doen is. Maar er is hoopning. Wens ik zie in Bolivien. Ik zie jullie hier. Du kommst bloß dem helpen, maar ik zie hier. En God reed me op een meeting. Ik zal de verheps niet zijn, want ik ben niet bevriend met Eduard. Maar hij had me metgenomen te meeting. Wat zal ik ook alleen in Santa Cruz den ganzen oven zetten? En God reed me en hij zei, du brukst die mensen niet schaderen, ook wanneer die dat jankt. Maar ik zie dat wat een veranderen wordt. 13 leven. De Bibel zegt hier, dat schaddert. Da komt een Erdbeben. En wat passiert wanneer een Erdbeben komt? Dan valt alles. Al die wijn, al dat ijzer, al die hoorde, dikke wand, alles op de vloer. En de oppasser,
Die will sich noch das Leben nehmen. Das wird bloß noch schlimmer hier. Und Paulus sagte, den doe die nicht. Du brauchst doe die keine Schuld. Wir sind alle hier. Und hij fällt ver Paulus aan en zegt, wat moet ik doen? Wat zijn die voor mensen wat niet uitkleven? En Paulus zegt, je moet op den Haaren vertrouwen. En wat passiert dan? Dan geht die Apostel nach seiner Familie und sein ganzes Haus bekeert sich. In der letzten Vers sagt, sie lassen sich noch aus Familie döpen. Alles passiert in einer Nacht. Eine Bekehrung von einem Mann, von der ganzen Familie. Und dann hat noch Toffas. Alles passiert in einer Nacht. Wenn's Wort? Wenn's Paulus und Silas beten, zongen und lobten. Da wird kein Weich. Ich weiß nicht, wo dein Leben aussieht. Ich weiß nicht, wo du für ein Weich brauchst. Aber solange als du wachst, solange als der Teitzel nicht kommt, oder Emma, oder du nicht schwanger wirst, oder du die nicht mit deinen Schwieger verstehst, oder du die mit deinen Kinder dazu schwor ist, oder du die einsam fühlst, solange als kein Weich abgeht, dann will Gott 3 Sachen von dir. Du sollst beten, singen und loben. Und die Sachen worden passieren. Und dort wird schäderen im Chaco. En dat wordt schaderen in jullie families. En die zegen wordt komen. Wens de is voor ons door. Die wordt komen. Die is voor ons door. Want die Bibel zegt, beden. Dat kan dat kleinste zijn. Ik leg zei zo de geurtje. En we gaan niet Pepinos Neuland in Bolivie. No ei. Wanneer we zo'n geurtje willen eten, dan moeten we ons die zelfs aanmaken. En ik had 5 jaar tachtig lezen van gemaakt. En als ik dat laatste glas nam, we hadden jas, en ik zei tegen God, dit zijn mijn laatste zure geurtje. En ik was van keinem, ik had alle wegen gevraagd. Wer zure geurtje had, en keiner had zure geurtje. Oder geurtje dat ik kan zuur maken. En ik neem dat glas en ik kom, we hadden jas, die zaten al om dash. En ik zei tegen God, dit is mijn laatste zure geurtje glas. Schenk me een mens die mijn geurtje verschaft. Den andere dag schrijft me een vrouw een geurtje. Ik heb 40 kilo. Dat kan dat kleinste zijn in je leven. Dat kleinste. Dat braucht niet een reis naar Duitsland zijn. Dat braucht niet een arbeid aan de bank zijn. Dat kunnen die zure geurtje zijn wat je in je komen hebt. Maar die Bibel zegt, beet, looft en zingt. Waarom sagt die Bibel nicht bloß beten und singen? Es loven, nicht singen. En ik geloof, dit is voor de Mennonieten geschreven. Dit is voor ons geschreven. Waarom moet we 3 Sachen doen? Doen we niet God loven, während we zingen? Is dat niet dat, zijn die 2 Woorden, is dat niet eind? Nee, dat is het niet. Wens veelmaal zingen we bloß. Aber we loven God niet. Dat zijn 2 Sachen. Vielmal singen wir bloß. Wir singen bloß von, ich meine nicht, dass wir mal dann so hängen abheben, dass wir dann Beter sind oder Heilige, nichts davon. Wir können Gott so loben, wir können Gott loben in jeder Tag, wann wir wollen. Aber das ist, wo wir am loben, wo uns Gott eingestellt ist. Wir können auch singen. Wir können freundlich checken. Wir können irgendleider sein mit unseren Kindern. Ich weiß, das macht immer ein besseren Ambiente. Wenn wir mit unseren Kindern haben wir es auch erfahren. Wenn wir im fertig sind und die sind alle ein bisschen müde und verdrießlich, dann sage ich so, nu wollen wir mal was singen. Ha, ich habe 14 freundliche gesagt. Dann singen wir irgendein Pittchen, irgendein Hund, eine Kase, ich weiß nicht, was die Tiere alle da sind. Dann singen wir. Aber wenn wir Gott loben, dann loben wir Gott. So früh ist. Wenn Gott nicht ein Weich aufmacht, dann doe je 3 Sachen. En dat wordt schaderen in je leven. Maak je eruit. En beet. Ziet betende vrouwen. Had niet angst dat je te veel op eenmaal beten kan. Want je niet niet in partner vinden, dan beet zoals mijn ma. Ohne Angst. Beet. Want je man
ein Super ist, was immer der ist, oder es ist ein Füllpelz, oder was immer, ich weiß nicht, ich kann ja nicht, dann bet für den. Und singt Gott, und lobt Gott mit alles, was je sind, und was je doen. Und dat wordt schederen in je leven. Die weg wordt opkomen. Dat wordt passeren. Dat zei niet ik, dat zegt de Bibel. Wens hier is dat ganz klar. In die Situation wie grave. Wens die wie met weidor, met blootstriepen, nötig, verloten, fouten biet Isa oder een biet halt, en weg dat hij een schwiert had, era grave. Dat wenig is er fijn als we hier am Eide zetten. Hier zit zij einfach beten en loven en zingen. Aber dat is wat Gott van ons wil. Maar dat zo schwor is, dan wil hij dat van ons. En dat is wat ik me wens. Dat im Chaco scheddert. Dat scheddert, man kind. En jullie eies. En jullie families. En jullie leven hier. Gott is reit. Jeder dag een Wunder te maken in ons leven. Ook wanneer met zijn goedje. De grote zaken, de kleine zaken. Rand, schweit, ziet druk voor God. Dat wordt opferen. En dat is niet geld. Wie leven immer, wenn wir Geld geben, dann können wir alles salvaren oder dann können wir alles raden. No. Gott will viel mehr als ons Geld. Der will uns. Der will mich und der will die. Dat is dem viel wichtiger als Geld. Wens Geld, met Geld können wir sehr viel. Maar dat wordt de Rasta abfreten. All jullie voetje, dat wordt de Rasta abfreten. Jullie hiezen. Jullie stabiliteit sociaal, economica, wat immer wie op deze eerd, alles wat we aanvoeren, alles, zegt de Bibel, blijft hier. Vraagt alles wat oud, de Rasta wordt het abfreten. Maar mijn leven, dat is eeuwig. Dat is voor immer. Dat is hier een dag tijd. Dan vangt het leven aan met God. En dat is wat ik voor jullie wens. Dat je moedig vroeg bent. En dat je beet vroeg. Beet, wiens God wordt dat schederen laten. En dan weet je nog zingen en loven. Looft God. Looft hem. Zie dankbaar. Zie dankbaar voor ons, dat je nog zo vrekt als met mensen taub zijn die niet dankbaar zijn. Men dat je het meer overslaagt. Weet je, zijn mensen wat bloos grenzen? Dat is hij, dat is drie. Mijn tjenje, we gaan niet dit. We willen nog dood. En Jetzt jut dat schijn met zo'n mensen taub zijn wat bloos en dit nog ja. No! Dat is niet wat Gott ons geroepen heeft. We kunnen zo'n mensen helpen, voor entbeden oder met entbeden. Maar wie zijn niet geroepen worden ten bloos grenzen? Wie niet? We kennen de Bibel, we kennen den leven God. En hij wenscht zich dat we met hem te kunnen. Wanneer niet een weg opgeht, wanneer de Chance niet komt, en de Tijdsel niet komt, dan denkt God. Bete am, leeft met am. Ook wanneer de situatie grave is in je leven. Ohne Angst. Wens Gott es bejünt. Da ist ein Sehen, der ist vor allem da. Das Leid sagt, das kriegt. Das ist für unsere Kinder und die Kinder von unseren Kindern. Das hört niemals mehr ab. So viel Sehen ist da rein für uns. Wie man im bloß leben. Nicht bloß die Hälfte von was Gott für uns hat. Alles. Alles. Pakete completo. Weißt du, wenn jemand eine Reise machen? Die fahren in ein Hotel. Die können alle Multi im Hotel eten. Dan heb je nog zo'n fijne witte grote handdoek. Ik weet niet wat het nu gaat. Zo heet hoe man ze nennt. Dat is een fijne week. Dan heb je nog massage maken. Dan heb je nog je laten je haar charmen. En die pakketten is ganz completo. Die hebben dat alles betaald.
En die komen in een hotel en die gaan 3 bananen met. En die zei, ik wil bloos 3 bananen tussen 5 dagen eten. Want ik wil dat al. Die bruggen me nu niet strikkelen. Ik wil bloos... No! Dat is manchmal een leven wat we gaan. Dat is alles aangeboden voor ons. Dat is zoveel wat God met ons wil gaan dat we beleven zullen. We leven bloos met onze 3 bananen onder de arm. Leef, schmied je ganz en God zijn arms. En hij wordt trouw zijn. En een paar jaar sto je vielleicht hier verder en vertalen. Oder je schrijft je nog. Oder je vertalen dat allemaal en zei, God heeft niet het leven met mij aangevangen. En ik leef dat nu ganz. Ik leef niet plus de helft. Wel we opstonden. Du kannst deine Hände nach Gott uitreiken, want hij heeft die 2 Hände gegeven. Du kannst die uitstreichen Arme, du kannst ihm sagen, Dankeschön Gott. Dankeschön Gott, dat du meine Lunge nog verloft hast, en dat ik nog atmen kan, en dat ik nog leef, en dat ik mensen had die mij gleichen, en dat ik mensen goed kan zijn. Ik dank die voor mijn leven. Ik dank die dat ik te die beden kan, dat ik met die rekenen kan. Maar ik ook met kleinen vielleicht rekenen kan, maar met die kan ik rekenen. En mocht u mij zegenen als vrouw, mocht u mij zegenen als eigen vrouw, als een mama, als een oma, als een tante, als een mejaal, waar immer ik sta, mocht u mij zegenen met dat wat u voor mijn leven has. En wanneer dat zich zo speelt als klein waag wat opgeht, dan laat me naar die beden en naar die loven en voor die zingen, al van tijdig te worden, zo is te veel dat doen. En dat mijn hart mocht vol gezang zijn. Dat mijn hart mocht im Everfluss sein. Bete Gott, sei Gott. Vielleicht hast du das noch nie gesagt mit deinen Händen boven, aber für uns eine Gelegenheit. Du kannst ihm einfach sagen, hey ist hier, und hey sitzt uns, und hey sitzt die. Und hey wird die leiden. Und wenn du weißt, dass soll ein Weich aufgehen, wenn hey soll dein Weichmerker sein, dann go einfach, bleib einfach bei ihm. Ganz dicht auf, ohne Angst. Wenn das wird schein gehen. Das wird so schwer sein, aber das wird so schein gehen. Dann sagt Gott, wenn du ein Paket komplett für mich hast, wenn du so viel für mich redest, dann wies mir dort, wo kann ich dort uitleben mit dir Taub. Und Gott wird dir dort wiesen. Die wird dich nicht im Stich lassen. Amen.